Hey kookvrienden! Nou, ik ben nu een aantal weken in Spanje met een roadtrip bezig. Waar ik ook kom, in Bilbao, in Zaragoza, Valencia, Murcia, overal kom je de lekkerste paella's tegen. Ik heb niet zo heel veel ervaring met paella en ik eet het thuis nooit. Maar ik ben hier echt verslaafd aan geraakt. Het is zo lekker romig en een beetje plakkerig. En het wordt heel veel gevarieerd met, soms zelfs met konijn en kip. En garnalen natuurlijk. Nou, ik ga het vanavond ook weer eten. En ik ga jullie straks in de keuken laten zien hoe je het klaarmaakt. Nou, ik mag ook even een kijkje in de keuken nemen hier. Yes. Eenvoudig keukentje. Ja. Maar hier wordt de paella wordt voor ons klaargestoofd. Het wordt met rijst en vlees allemaal in één pan klaargemaakt. Nou, het lijkt me hartstikke lekker. Nou, je ziet het, van de feestmaal we hebben gekregen. En het is, we hebben nu dus een paella met stukjes kip en hele grote garnalen zitten erin. Maar het gaat natuurlijk voornamelijk, wat ik jullie ook ga laten zien, om die basis van die rijst hoe ze die klaarmaken. Die is zo smaakvol. Lekker, het is een beetje zout, je proeft die saffraan, het is romig. Echt ontzettend lekker. Nou ja. Ik ga het jullie laten zien in mijn eigen keuken hoe je dit klaarmaakt. Nou is zo'n paella helemaal niet zo moeilijk om te maken. Het is zelfs een makkelijk gerecht. Maar wat wel essentieel is, is de kruidenmix. Dus een uitgebalanceerde mix van een aantal kruiden die echt essentieel zijn voor de paella. Dan kan je het in Spanje gewoon in de supermarkt kopen. De paellero. In sommige Turkse of Marokkaanse winkels kan je ook wel paella mix kopen. Dat hebben ze ook vaak op voorraad. Maar ja, verder is een paella mix niet zo heel makkelijk te krijgen in Nederland. Dus wat wij gaan doen, we gaan het zelf maken. Het is helemaal niet zo moeilijk als je maar de juiste kruiden in huis hebt. En de meest essentiële specerij is saffraan. Saffraan zijn eigenlijk de stampertjes van het bloemetje. Wat onder andere in Spanje wordt geplukt. Een heel duur specerij, maar je hebt er maar weinig van nodig. En wat we gaan gebruiken is de Pimentón de la Vera. Dat is een Spaans gerookt paprikapoeder. Heel specifiek van smaak. Als je niet aan kan komen, moet je maar gewoon gerookt paprikapoeder gebruiken. Maar als je deze kan krijgen, helemaal top. Oké, voor de kruidenmix doen we 2 eetlepels gerookt paprikapoeder in een bakkie, 2 eetlepels uienpoeder, 2 eetlepels knoflookpoeder, 1 eetlepel kurkuma, 1 theelepel chilivlokken, 1 theelepel komijnpoeder, een theelepel zwarte peper, een theelepel oregano en 2 theelepels van de saffraan. Dus om dat uit te meten kan je gewoon even zo'n plukje tussen je vingers pakken en dat erbij gooien. Nou, meng dat maar even door elkaar. En klaar is je kruidenmix. Señores y señoritas, we gaan de paella maken. En wat voor een paella? Zoals ik in mijn intro al zei, je hebt heel veel verschillende paella's. Je hebt de paella Valencia, je hebt de paella Marisco, Verduras, Negro, Mixta. Wat we vandaag gaan maken lijkt een beetje op de paella Mixta. Alleen ik doe het net even anders. Dit wordt de paella à la René en la Cocina. Nou, kijk maar eens wat we allemaal lekker gaan gebruiken. Natuurlijk de chorizo worst. Dat gaat bijna in elke paella. Behalve natuurlijk als je een paella met zeevruchten bestelt. Of een verdura wat alleen maar uit groenten bestaat. Gaat dat er niet in. Een uitje, knoflook. We gebruiken garnaaltjes. Kippenpootjes. We gebruiken kippenpootjes met bot. Want dat doen ze daar ook. En het geeft gewoon
meer smaak aan je paella als je kip met bot gebruikt. Je kan kleine drumsticks kopen in de supermarkt. Kun je heel goed ervoor gebruiken. 4 grote tomaten, een paprika, gewoon een kopje diepvriesdoperwten. En niet te vergeten, arroz bomba. Bomba rijst. Gebruiken ze daar altijd voor paella. Je kan hier in Nederland wel gewoon paella rijst kopen. En mocht je het echt niet kunnen krijgen, kan je ook nog uit de voeten met risotto rijst. Ook gewoon goed bruikbaar. En dat is ook een kort korrelige rijst, wat goed die smaak opneemt. Ik ga zo'n chorizo worst in halve maatjes snijden. Dat wil zeggen, ik snij hem eerst eventjes gewoon helemaal door midden. Daarna snij ik hem in de lengte door midden. En dit stuk ook. En dan snij ik hem zo in halve kleine plakjes. De paellapan. Ook niet onbelangrijk, want een goede paellapan die geleidt de warmte gelijkmatig over de bodem van de pan, zodat alles gelijkmatig gaar wordt natuurlijk. Maar ja, ik kan me voorstellen dat jij geen paellapan in huis hebt, dus gebruik gewoon een brede hapjespan bijvoorbeeld. Ik ga een klein scheutje olijfolie verhitten in die paellapan. En dan gaan we die chorizo stukjes eventjes uitpakken in de olijfolie. En doe het niet te hoog, want dan verbrand je chorizo alleen maar. En dan krijg je een enorme walm in huis. Je moet eigenlijk gewoon over een laag vuurtje moet je rustig aan krokant laten worden. En al het vet eruit laten lopen. Je zal straks wel zien hoeveel vet eruit loopt. Want chorizo is een behoorlijk vette worst. Maar dat vet van die chorizo dat gaan we ook weer gebruiken. Want er zitten hele lekkere smaken in. En daar gaan we gewoon weer lekker de kip in bakken, uitjes in fruiten, knoflook. Het wordt zo lekker allemaal. Als dat dan lekker is uitgebakken en het meeste vet is eruit gelopen, dan halen we het uit de pan met een schuimspaan. En leggen we het op een bord waar we keukenpapier op hebben gelegd. En dan laten we daar even op uitlekken. Snij een grote ui fijn. En hak 3 teentjes knoflook. We strooien gewoon heel simpel een beetje zout over de kippenpootjes. En die kippenpootjes gaan we even uitbakken in het vet van de chorizo wat vrijgekomen is. Snij intussen rode paprika in blokjes. En hak 4 tomaten heel fijn. Zie je dat het bijna tomatenpulp is geworden. Als de kippenpootjes een beetje bruin zijn gebakken, voeg ik de gesnipperde ui en knoflook toe. En dat laat ik even mee fruiten in de olie. Dan voeg ik de in blokjes gesneden paprika toe. En die laat ik ook even meebakken. Weet je nog de kruidenmix die we net hebben gemaakt? Dan voeg ik 2 volle eetlepels aan de pan toe. En dat bakken we ook nog eventjes mee. Dan ruikt ook echt goed die geuren allemaal vrijkomen van die specerijen. En dan alle gesneden tomaten die we tot pulp hebben gehakt. Die gaan in de pan. En het grappige is, als je paella eet, dan lijkt het erop er helemaal niet zoveel groente in zit. Maar het bestaat eigenlijk voor een groot gedeelte uit groenten, zoals je ziet. Y 2 tazas de arroz bomba. Oftewel, 2 flinke koppen bomba rijst gaan we toevoegen. Of gewoon risotto rijst, als je het niet anders kan vinden.
En dat roeren we ook even lekker helemaal er doorheen. Ik heb hier 1,5 liter kippenbouillon vast klaargemaakt. En ik giet er ongeveer 1 liter van op de paella. Dat die eigenlijk helemaal onder staat. Nou ja, het gaat niet helemaal op. Ik heb gewoon 1,5 liter erin gegooid. Ik ga er nog een beetje bij maken straks, want de paella mag niet droog koken, want dan wordt die rijst te hard en dat is niet lekker. En vanaf nu mogen we eigenlijk ook niet meer in de paella roeren. Dat is ook weer anders dan met risotto, waar je constant moet blijven roeren erin. Bij paella is het gebruikelijk om als de rijst eenmaal in de pan zit, om dat gewoon te laten. Dat laat het op een zacht vuurtje zachtjes koken en daardoor ontstaat er ook op een gegeven moment een laagje onder op de pan, wat een beetje gekarameliseerd is en dat is gewoon hartstikke lekker. Dus nu de rijst eenmaal onder bouillon staat, laten we het een kwartiertje rustig aan zijn gang gaan. Om alles wat gelijkmatiger te laten garen, kun je er aluminiumfolie om de pan doen. Dan wordt alle stoom wordt opgevangen en dat daalt ook weer terug en dan wordt alles extra fluffy eigenlijk. Dan ga ik wat knoflookgarnalen maken. Die ga ik apart van de paella mee stoven. Ik weet wel dat in Spanje stoven ze de garnalen in de paella mee. Vind ik mezelf minder lekker. En ik gebruik ook gepelde garnalen. Want ik vind eigenlijk als er zo'n garnaal in de schaal nog op je paella zit, vind ik eigenlijk maar een gedoe om dat helemaal te gaan pellen aan tafel. En ik vind ook dat gepelde garnalen nemen beter de smaak op van waar je het in bakt. Nou, er zit een flink laagje olijfolie in het pannetje. Ik bestrooi de garnalen met een beetje zout. En dan laten we die garnalen zachtjes bakken in die olie. Ik hoef ook weer niet op al te hoog vuur te doen. In de tussentijd hak ik een groot teentje knoflook even fijn. Ik mag het wel heel fijn hakken. Dat er lekker van die kleine stukjes knoflook straks aan die garnalen blijven zitten. En voeg dat maar toe. Verdeel het een beetje ook over die garnalen zo. Dan hak ik nog een klein bosje bladpeterselie fijn. De steeltjes en al doe ik dat. Want zoals je weet, de steeltjes van dit soort kruiden hebben ook gewoon een lekkere smaak. En die kan je gewoon gebruiken in al je gerechten. En dat is zo met peterselie, maar ook met verse koriander en dille. Basilicum natuurlijk. Nou, voeg dat peterselie maar toe. En dan laat het eventjes zachtjes gaar stoven eigenlijk. Kijk, dat vind ik ook altijd leuk hè. Als je rauwe garnalen gebruikt, die zijn dan nog grijs. Dan zie je ze langzaam, als ze gaar worden, van kleur veranderen. En dan worden ze oranje, roze. Nou, na een kwartiertje stoven zie je dat in sommige gedeeltes de rijst al een beetje droog begint te koken. Dus dan giet ik er nog een laagje bouillon bij. Dat het weer net even onder staat. En dan laat ik het weer een kwartiertje stoven. En blijf opletten binnen dat kwartier. Want het moet gewoon lekker nat blijven totdat het klaar is. En zelfs als het klaar is, dan mag de paella lekker smeuïg blijven. Het hoeft niet droog te koken. Het mag een beetje nattig zijn. Dat het eigenlijk die rijst en die groenten en het vlees in een saus zitten, als het ware. 15 minutes later. Nou, we gaan even kijken of het allemaal goed gelukt is. Nou, dit ziet er eigenlijk perfect uit. Het is, de rijst is gaar, zo te zien. Maar het is nog wel een klein beetje vochtig. Je ziet het een beetje borrelen hier en daar. Nou, we gaan de uitgebakken chorizo ga ik even toevoegen.
En een kopje met diepvries doperwtjes. Die diepvries doperwtjes die hoeven alleen maar eventjes meegewarmd te worden. En dan zijn ze eigenlijk al goed. Die hoef je niet heel lang te koken, daarom heb ik ze ook niet mee laten stoven. En ze blijven ook mooi van kleur dan, op die manier. Dan leg ik mijn garnaaltjes er lekker bij. Doe ik een beetje zo gezellig in een rondje om de paella heen. En dan in het midden. En dan heb ik hier wat geroosterde paprika in reepjes gesneden. Die kan je gewoon in een pot in de supermarkt kopen. En dat smaakt er heel lekker bij. Dus die leg ik er even een paar reepjes van bij. Dat hoef je niet mee te warmen, dat kan je gewoon zo eten. Want eigenlijk is het een soort tafelzuur. Het is wel mooi dat die paprika, die heeft van die geelstreepjes, zie je. En dan kan je het opeten. Tadaa! Nou, dat ziet er toch prachtig uit. Alsof ik het zo bij een Spaans restaurantje heb gehaald. Het lijkt me echt ontzettend lekker. Het is zo veelzijdig, hè? Met die groenten erin, chorizo, garnaaltjes. Een keuze zat. Maar de hoofdrol speelt natuurlijk die rijst. Ja. Oh. Dit is zo goed, jongens. Ik denk dat het wel het lekkerste rijstgerecht is wat ik ken. Nasi goreng vind ik lekker. Jambalaya vind ik lekker. Maar dit staat toch echt op nummer 1 hoor. Dat lekkere smeuïge van die rijst. Ja, een beetje zouten van de chorizo. Ja, die kruidenmix die we hebben gemaakt. Die proeven we er bovenuit. Het is echt zo ontzettend goed. Nou ja, ik zou zeggen, probeer het zelf eens uit. Je kunt het recept vinden op travelandfoodblog.nl. Geef een duimpje omhoog en laat een reactie achter. Ik ben wel benieuwd wat jij ervan vond. En nou ja, vergeet je niet te abonneren hè, als je allemaal avonturen wil blijven volgen. Y hay un René en la cocina el próxima semana. Creo que sí. Hasta luego. Ja, en die paella die leent zich natuurlijk uitermate goed om zelf te gaan variëren. Je kan het natuurlijk alleen maar maken met vis, met mossels erin. Of een dagje om eens sperrips te gebruiken. Doe eens gek. Of andere groenten zoals sperziebonen, asperges. Eigenlijk kan je gewoon alles gebruiken. Als je maar gewoon die basis van die kruidenmix en die rijst gebruikt. Ja, komt het altijd goed. Het is altijd lekker. Nou, doe je best.